We zijn er weer met de dumplings. En we gaan er weer 2 openmaken. Kijken welke erin zit. Deze kleurtjes hebben we al. En we hebben ook al een paar dubbelen. En dit is weer een lichtblauwe. Ja, die hadden we al een paar keer. Wel heel zonde. Maar ja, dat weet je niet van tevoren. Het is maar hopen weer de volgende keer een ander kleurtje. Nou, we gaan het bekijken. En het is een groene. Ook die hadden we al. Maar hij is echt leuk. Kijk, die hadden we al. Dus weer een dubbele. Nou, op het plaatje staan deze kleurtjes. Dus een oranje of een gele. Ja, we weten het niet. Het is toch echt maar afwachten. Nou, dit was het eerst weer voor nu. Binnenkort weer een nieuw filmpje met de dumplings. Dit was het eerst voor deze keer. Doei!